Mijn één blik slaat in hart op haar. Mijn één blik wist du moest een tuut van hem. Hand in hand. Dit wie de winnaar rond de sneur van Lied 2011, Janne Eijer van Jobbegeer. Verderop in het programma meer hierover. Ik heb direct een afspraak met Jan Skokker. Hij schreef deze Friese detective die speelt in de buurt van het Jereveen. Een allemaal mysterie. Het is de tweede in de regen en ik heb een idee dat hij er een hele serie om maakt vol. Dat weet ik dus net, maar dat zit ik maar eens even vreetje. En je kunt dit boek van Gees krijgen als je mooi door ons leesclub. Aans meer erover, ik zal hem eerst vertellen wat we ooit nog in het programma hebben. Lied 2011 waard Aron de Sneur voor de 20ste keer houden. Voor het eerst boeten door. De 12 finalisten maken het de jury net makkelijk. Het Jepelosspul dat nou in Jobbekeer speelt, heet Skeperhoen. Het verhaal is baseerd op de televisieserie Dagboek van een herdershond uit de jaren 70. En Diane Bonnema ontwerpt theaterkostuums, maar werkt het vanuit dat idee nou ik aan een nieuwe modecollectie. Sneu waard het Frieske Songfestival Lied houden. Voor de 20ste keer en voor de veroring boeten door. De vakjury die keert als winnaar Janne Eijer van Jobbegeer. En daarmee mag zij Friesland vertegenwoordigen op Lied Internationaal in november in Italië. Het publiek die hier meer op met Popkoor Frommes. Zij won de publieksprijs. En dat betekent dat de winnaar van Lied 2011 is Janne Eijer. Voor het eerst in de 20-jarige bestaan van Lied wordt het festival boeten doorhouden. De organisatie neemt er maar een grote gok, want als het roint, dan ben je de beer. Maar de hele week is het al mooi waar en ik jong zal het een mooie jong worden. Ze binnen maar in 28 en bestaan zo'n 2000 zongen. Popkoor Frommes. Ze hebben haar opjong van Lied omdat ze heel graag een keer op het grote podium in een harmonie vonden. Maar dat gaat dus nou net terug en dat is balen. Het waren de B in de finale. En we zeiden, nou, dan geven we mooi een mooie hummer of een mooie bus geven we naar de harmonie, de rode loper uit. En we gingen dat al helemaal jongen. Maar nou, dit is ook wel heel fantastisch eigenlijk, maar dit waren het kind net beter. Waarom net meer in harmonie? Eigenlijk, maar 20 jaar jubileum doen we wel eens wat oors. En nou ja, Friesen willen net volgens mij graag naar boeten daar. Ipelofspullen, festivals en ja, in deze tijd. En ja, het blijft altijd wel een risico, maar we zijn al maar een keer beziekje. Een van de deelnemers die tipt wordt als winnaar en grote ambities heeft is Big Band Friesland, met zangeres Ella de Jong. We hadden een soort vaste zangeres, die is weggegaan. Dat is trouwens de winnares van vorig jaar, van Equal Souls. En ja, toen zei ik, nou ik kan ook wel zingen. Normaal speel ik trompet bij de Big Band. En toen zeiden ze, nou probeer maar eens en dat was wel leuk. Maar ik Janne Eijer van Jobbegeer wordt neemt als mogelijke winnaar. Ze zit in het laatste jaar van de Popacademie en wil van het jongen haar beroep maken. Mijn heid een keer bij de top draaien, maar dat is mijn heid. Ja, dat is mijn favoriet. Maar ik zoek net weten. Maar ik ben wel een goed keepster eigenlijk. Hoe dat hè? Ik ben de eerste solist die mij dat. Als iemand naar Italië thuis moet sturen, nou, dan ben ik het voordeligst eigenlijk. Het is de jongens 8 uur. Van 350 man publiek, meest familie en kunde van de deelnemers, zie ik het een gadelijk plakje. De oortrap is voor de Big Band. Dan zocht hij neer het instrument, tot leven brengt in het besteed. De waarte van het moed, dan spelen en dan koest. Ik wil niet meer zonder eigen, nee. Ik wil niet meer zonder eigen, nou haast mij voor. Het is alles wat ik maken wil met hij. Ik kan die maar niet vergeten. Wie laat me zingen, geeft me tranen van geluk. Ik wil dat ik mijn wij wil veen, al is het ek mij hudde ween. En zit het ek nog wel eens in, ik weet nou dat ik het ken. Het is een kletser! Als net fine kist, het paardjes er best, blijf ik er voor die, blijf maar in mij.
spit mee. Ik hoor er neer aan dwaan, het komt wel vanzelf. Het is mij ook aan, het spit mee. Ik werk net weer droog, ik al die dingen net zo handig droog. In één klap is alles als in één klap. Zagen mooi, ja zagen mooi, ja zagen mooi, ja zagen mooi. De dagen binnen al lieke lang, dus werd ja ben ik dan sabaan. De mannen zien voor al hetzelfde jocht. Ik in je rij, ik ga me nog. Ga je op stem? Ja, dat zeg je net. Op mijn beste broer Jelte Postumus en mijn maat Lammertjan. Op de Big Band Friesland. Anne Veenstra Band, het is een kutzooi. Op Big Band Friesland. Op waar ga je op stem? Op de popkoor. In dat popkoor Frommes kreeg ik echt de meeste stemmen van het publiek. Maar net van de jury. Die wie ervan overtuigd dat Janne Eijer de prijs verdiende en daarmee Friesland het beste verdienwürdig kan op Lied Internationaal in Italië in november. Gisteren de achterdoor en stiert ze mij een oor en denkst, waar stiert er bij de vader? Als er net iets en droog, het komt samen naar die taal. Een liedje bezitten bij de dokter. En dan blikt als kankerhaast. In één klap kan alles omslaan. Slaat de bliksem ergens in. Mij wat jongen bij de finale. Kies naar Italië misschien. Heel goede winnares. Talentvol. Dat hebben ze jury zijn van. Ja, ze heeft zeker talent en dat is een mooie kandidaat om uit te nemen naar je Oudinee. Ja, hele goede winnaar. Ja, je schreeuwen dan heel vaak favoriete schreeuwers. Is dat een favoriete schreeuwer? Nou, Henning Mankel vind ik. De Wallander. Ja, de Wallander. Ik vind het wel mooi. Dat is eigenlijk wel een inspiratie geweest voor dit. Jan Schokker komt van Jongersloon en heeft een bedrijf in standbouw en belettering. Maar in zijn vrije tijd schreeuwt er detectives. En ja, hij wil een hele riege boeken schreeuwen hoe rechercheur Ale Alema. Die Ale Alema, wat is dat voor man? Het is een rechercheur, ja, werkt in Bontebok, ja. Hier in de buurt. En werkt in Veen en via een hele gewone Ale Alema. Die het behindertjes en wat vee. Dat doet hij er dan jongs wat bij en voor de rest dan kan ik al aan. Maar voor de rest is hij er ook met zijn recherchewerk. Ja. Ja. Het is wel een karakter, zei je. Maar het is wel een karakter, ja. Ik neem dan vaak de Bontebokker, omdat hij wat wijs is en eigen gereid. Ja. In die zin ik wel een beetje een Wallander. Dat is ik wel wat inderdaad. Ja. Schokker is benijd naar wat de lezers van zijn taalgebruik vinden. Want dat Friesk is mooi, maar gewoon woorden die kennen echt niet. Wij hebben in het Fries toevallig van die nichterige woorden schreeuwt hier. Ja. Smaaitje, vluchtje, zeeft. Ja, het is eigenlijk omdat het wel wat een... Ja, het is een prachtige taal. En dat soort woorden moeten misschien ook wel inbloeien, maar ergens klapt dat net. Wij kloppen het net mooi. Nou, die woorden, die verliesvorm bij het misschien wat roegen van dat Fries. Zo. Dat vind je voor mijn gevoel. Ja, dat is, ja. Dat zeeft. Ja, dat is, ja. Dat nichtere weet ik net, maar dat... Ja. Nou, we zullen eens even zien wat de mensen hiervan vinden. Ja, benieuwd. Wil je een spannend boek lezen en na de vakantie de verslag van Dwan van uw camera, meld je dan aan door het formulier op uw website of Facebookpagina in te vullen. Wij jou het 10 exemplaren van het boek De Sukzaak van Jan Schokker voort. Aanmelden kan nog aan 9 juni. Voor de generatie 40ers en ouder is het een rol die in het collectieve geheugen vastplakt zit.
die van de sympathieke kapelaan Erik Ouderkerke uit de tv-serie Dagboek van een herdershond. Het van ons reëerde dorp Jobbegeer die keert deze televisieserie als uitgangspunt voor haar nieuwe Ieperlofspul. En het lijkt het wel als dat alle Jobbegeersers erin mooi spelen. Ik moet om 4 uur bij meneer de pastoor wezen. Opzetten. Oh. Verdomme. Net zo'n beste entree, Erik Ouderkerke. Een poermin begint voor een jonge kapelaan in zijn eerste parochie. Als God jou de beproeving van een klapband zendt, dan heeft hij daar een bedoeling mee. Aanvaard dat zonder morren. En zeker zonder vloeken. Anne Jongsma is 30 jaar oud en dus net van de generatie die de serie kent van de tv. Hij is speler bij het Heideblomke, een van de 4 toneelverenigingen die Jobbega Riek is. En dit is zijn eerste grote rol bij het Ieperloft. Anne Jongsma, ik zei, die is jong en nog zo fris en zo puur. Ja, en ontwapenend. Ja, ontwapenend zet hij wat horen. Dan zet ik de hoed er nou bij op en dan is het... ben ik klaar voor. Erik Ouderkerke. Ja. Oh, bonjour, mon curé. Erik Ouderkerke wordt nu geleenstuurd als rechterhoorn van pastoor Bonhomme. Die kapelaan, ja, een beetje dat stuntelige, dat is het mooie eraan. En dat er, ja, hij probeert zo volle goed te maken voor de meesten, maar dat lukt eigenlijk net altijd. Helemaal, zat er zelf in de holle het. En dat is wel heel mooi eraan. Ja. Goeiedag. Maar ik je lokweeskje, maar je gloedvolle preek. Maar mij ik een goeie rie, ja. Let je net te vol in met gewone volk. Al redelijk gauw doch blikken dat de onhandige Erik er heel oor ideeën op had als meneer pastoor. In zijn misschien wat naïeve goordens wil hij de mensen helpen. Hij trobreekt je bij de grezen van Erem en Riek in het dorpsmeenschap. Stilte! Beminde parochiaan! Dat wekt sympathie, maar hij komt er zelf nogal eens mee in de problemen. Het is feest. Nou, zo het achterviel tillen, dan draai ik het raper om. Ja. En ik op het meet van de eerste gevoelens rekt de kapelaan in conflict. Mooi jongen, ja, hè? Ik weet wel dat ik mijn tas en heb ik het kleerste niet zoeken. Maar toen wie ik fietje. Hoe kon ik toen weten wat het kleerste in mijn holde? Miete. Ja. Ja, dan hebben we een probleem, kapelaan. Nou ja, in wezen wel. Ja, ik probeer het eerst wat te verbergen, maar dat lukt net helemaal. Dus. Gelukkig krijgt Erik Ouderkerke support van kapelaan Lumens. Hij is een collega. Ja, Lumens. Mijn maat. Uit Elslo. Ja. Ja? Confrater uit Noordboerendwarp, zei het om Zeker, ja. En ik kom hem wat helpen. Oui, c'est elle, celle-là d'hier, plus charmante et plus belle. Ik heb een samenboekje van hem gekregen. Ik heb er zelfs al ingeschreven. Voor Erik Ouderkerke. Volle lok met de schepersong, die maat Limmers. Nou, is net mooi. Et la foule est à genoux. Ja, geweldig oplasje, maar geweldig. Het wel wat, hè? Job, was ik goed op hem? Nou, ik doe mijn best, maar het valt net aan. Maar deze man, nee. Luisteren net zo goed, hè? Nee, hij is wat dwars. Als ik zeg net, dan doet er al. En als ik hem was, kou je dan... Het is krek of de Erik is net goed werken. Ja, dit wordt een jonge hong, hè? Een jonge hong, ja. Ja. Ja, de pastoor is de scheper en ik ben zijn hong. Ja. Dus, De grote massascènes, die kennen echt nog wel een beetje meer power, hè? Die chattelmuziek, dat er echt die pastoor zei, hey, rustig aan, even dimmen, want het weer toch wel een beetje... Tine Bijstra maakt het Elsie niet even scherp voor de première. Maar eens is haar zuster Jannie de haatregisseur. Maar die is nogal doof. En om het nog ingewikkelder te maken, er binnen in totaal 4 regisseurs in Jobbega. Die het werken haar aan het stik dat Jannie uitkeert. Toen heel toevallig
Hier in de boekenkast, ik dacht het dagboek van Heddershond. Nou, dat lezen nou, en dat leende zich bij uitstek voor een stuk werd een protte meesken in mij spelen en waar het een goed verhaal in zit. De doelstelling van stichting Verdiverdage Jobbegeer is om zoveel mogelijk mensen meedoen te laten. De skepers doen toch dit hier ook mee aan de Gouden Gurbes. Gouden Gurbes, ja. Oké, dan zullen wij de volgende keer weg zijn. Ja. Zeer goed een 5, goed prachtig een 4, redelijk wel aardig een 3 en slecht min is een 12. Wat zou nou een sterk punt wezen van deze voorstelling voor de Ieperloft Oscars? Ik denk het mailkoor opzetten van het hele stuk door eigen meesken, alle je meesken uit eigen dorpen, zonder inbreng van echt maar iets van boeten. Dus alle spelers, regisseurs, decorbouwers, griem, zelfs de man van muziek komt hier uit eigen dorp bij en van de muziek, de jacht en het lood bedoel ik. Dus dat is heel bijzonder vinden wij. De première zit erop en ik de 3 oren voorstellings binnen alweer voorbij. Wat vond je hem van het stek? Mooi. Ja? Ja. Ja? Heel mooi. Wat vond je van de skepers doen? Hartstikke mooi. Ja? Ja. Ik vond die kapelaan, dat was gewoon helemaal zoals het moet, hè? Heb je hem de oren stikken van Jobbe Geeks, jongen? Ja, het was. Nee, Ian steek. De vorige hebben we Ja. De krietcirkel. Ja, klopt. Ja. En had je hem die vergelijkje? Ja, dan zie je wat meer tempo hier. Diana Bonnema van Balk die ontwerpt theaterkostuums. En kennelijk kent ze dat wel aardig, want ze heeft mooi werken aan theaterproducties van Triater, Sult, De Lavey en Jorvert. Maar het aardige is dat ze nou haar theatrale ideeën losliet op een nieuwe modecollectie die ze ontwikkelt. Ja, kan die dicht. Nou, nog een plakje. Ik kom alleen nog mijn hand eruit. Net iets. Nee, krijg ik dan vergrutte handen? Nee. Je kan daar nog heel veel mee. Eigenlijk is kostuum een taal. Je vertelt iets over de personages en wat ze moeten zijn. Kostuumontwerpster Diana Bonnema houdt van flink uitpakken. Ze studeerde aan de kunstacademie Minerva in de richting mode en haar ontwerpen vallen op omdat ze vaak kunstzinnig, kleurig en heel uitbundig zijn. Het begint natuurlijk met een script wat ik doorlees en dan ga ik met de regisseur om tafel. En die vertelt ook min of meer hoe hij het stuk voor zich ziet, in welke tijd het zich afspeelt, hoe heftig ik mag uitpakken of hoe ingetogen het moet blijven, hoe hij het verhaal graag wil brengen. Met die informatie ga ik aan de slag. Het moet eigenlijk nooit aan de verwachting voldoen. Dat is wat ik mijzelf opleg. Als iemand naar een voorstelling gaat, dan moet het kostuum altijd iets toevoegen. Het hoeft niet af te leiden of heel veel aandacht te vragen, maar ik vind wel dat het nog steeds vormgeving moet blijven. Hoe letterlijk het is, dat er af en toe wel mooie vondsten in zitten. Ook al zitten ze in de details of in het grote geheel. Maar dat er wel kleine extraatjes in zitten, waardoor het altijd wel weer iets bijzonders heeft. Ook de kostuums van het koningsdrama Redbad van Sult binnen van de hand van Diana. Vanzelfs wol maar een soort help van vrijwilligers. De acteurs komen nou voor het eerst deel om te passen. In dit stuk is het ook leuk dat, en ook een wens van de regisseur, dat de vrouwen wat sterker en wat krachtiger zijn dan de mannen. Dus vandaar dat ik harnasjes gekozen heb voor de vrouwen in het stuk. Dus dat zal deze versie worden. Daar zijn we ook al mee bezig nu met een proefmodel. Dit kan nu ook gepast worden op de actrice. En dat herhaalt zich dan een paar keer in het stuk. De hoogte, dat is... Ja, het is wel een beetje... Ja, hè? Of zeggen, hoe hoog, zo hoog mogelijk is het mooist, maar waar zit de zender hier van? Zou dit kunnen? Of is dat vervelend? Hoe is het voor acteurs om jouw theaterkostuums te dragen? Hoe reageren ze erop?
Nou, dat is wel heel wisselend. Ik vraag wel vaak wat van de acteurs. Maar krijg je er geen ruzie met de regisseur? Nou, de regisseur die vindt dat vaak ook wel heel leuk. Dat er op die manier weer tot andere spelvaardigheden komt. Maar de acteurs die moeten soms nog wel even een drempel over. Ik vind gewoon op zich geweldig. Die achterliggende gedachten, de vorm en de kleur, super. Alleen ik ben wel eens in strijd met haar omgaande de mogelijkheden die het mij als speler jouwt om iedereen te bewegen. Ja, het jouwt wel bepaalde consequenties had. Het als het in zo'n pak een rol spelen moest. Maar dat is ik weer de uitdaging om te zien dat wat ik wil, dat slaagt in het kostuum van Diana. Diana maakt het altijd hele dwingende kostuums van mij. Als regisseur moet ik wel eens denken van, is dat wel de bedoeling waar ik mijn personage heen wil? En dan heb ik het er over en dan is Diana best bereidwillig om het aan te passen. Maar ze is wel lekker eigenzinnig in het handhaven van haar ontwerpen. Nooit gaat dat iemand zei van, ja, maar dat doe ik niet aan? Jawel, ja. Hoe ging dat? Ja, dan zeg ik, nou, dan heb je gewoon geen kostuum. Want de regisseur keurt het goed en dan gaat het gewoon door. Het is wel warm, denk ik, of niet? Hij mag wel af van mij. Ja, benauwd, hè? Bij elke voorstelling ontstaat er vaak een hele mooie vondst. En die dan na de voorstelling niet meer gebruikt wordt. En je kunt ook niet in elke voorstelling steeds weer met dezelfde dingen komen. Dus vandaar dat ik op een gegeven moment het idee had om die leuke details, om die te gieten in een commercieel jasje en daar een commerciële collectie van te maken. De nieuwe modecollectie van Diana en haar compagnon wordt in oktober lanceren. In de modewereld is Eltsen inbang van plagiaat en dus mogen we nog net alles zien. Nou, wat ik dus hier heb is een klein onderdeel van een outfit. En dit is dan een mouw. Dus in wezen draag je alleen deze mouw ter aanvulling van je basiskleding. Dus als je bijvoorbeeld uitgaat, schouwburg of een etentje, dan pak ik even een speeltje. Je ziet de sluiting moet er nog op. Dan zou je bijvoorbeeld zo'n mouwtje kunnen dragen. Er zit dan weer een zakje in waar je je mobiele telefoon in kunt doen en klaar ben je. En dit is ook wat ik ook in voorstellingen wel gemaakt heb. Dan maakte ik kleurverlopen van de ene personage naar nummer 10 verderop. En door middel van mouwen liet ik de kleuren weer overlopen. Vandaar dat deze mouw een onderdeel is geworden van de commerciële collectie. Dit wie de kaarroute. Na een weekend dan staat het programma helemaal in het teken van de Ieper Lospullen die mooi doorgaan aan de Gouden Gurbe-wedstrijd. En op ons Facebookpagina en op YouTube daar staat een impressie van het project Schilderijen van een tentoonstelling over Mussorgsky en een concert wat erbij jet. Dat houden we op 6 juli toch de pianist Frans Douwer-Slot en de orgelist Theo Jellema. Sjugmaris. Van nou bedankt voor het zien. En na een weekend.